Goeiedag, we hebben een nieuwe vlog van mij. Ik ben gewoon trouwens een beetje in de buurt van mijn huis, dus even zien wat hier gebeurt. En dan zie je hier een man die zoekt hier aan het, dit ontwandelen, dit heet Plamuren denk ik. Zullen we even zien wat ze erop krijgen. Achter me hier. Goeiedag, je bent aan Plamuren? Ik ben even aan Plamuren, ja. Ja, wat ben je aan Plamuren? Wat vraag je mij? Een mjorre. Een mjorre? Ja, zeg je het vaak hè? Ja, dat. Ja, maar dit is even zin, want ik goed hartstikke weer bij het stadhoudelijk hof hier. Ja, klopt. En Joost wil verzwaaien dat het gebouw nog hier mee gaan kan? Ik hoop het. Ja? Daar doe ik best wel. Maar hoe heet jouw werk dan? Ben je al een plamuurder? Ik ben al aan Plamuren, ja. Maar ben je dan echt een plamuurder? Nee. Nee? Ik ben van alles. Oh, je bent van alles. Wat doe je nog meer dan? Schilderen, behangje. Schilderen, behangje, plamuren. Ja, ja. Maar ik zal even zien hier, want dit ben je dan een plamuren hier? Maar nou, je had niet een hele andere kleur. Ja. Dat Zeg ken ik waar je door. ja, maar dat ken net zo blauw niet meer gewoon. Nee, het wordt een oersausen. Dat doe je weg? Dat doe ik. En dan heb je behangje hoort nou even. Ja, je wordt een behangje. Ja, je wordt er een behangje nog. Maar je bent als klein niet meer gewoon, maar dat is Ja. wat later hè? Ja, ik ben er wel let is. Nou, je half jaar of zo. Ja. Maar even. Ja? Ja. Vind je het mooi werk? Ja, ja. Ja? Beetje plamuren. Iets. Ja, ik weet het niet. Ik ga er nooit in, dus ik... ik haal gewoon een camera in de hand en voor de rest doe ik net zo volhouden. Waar heb je dat van? Ja, ik doe het voor mezelf. Ik maak een vlogje, haak op internet, op YouTube en dan denk ik wat er staat of wat er op Friesland en dan film ik wat mensen. Wat zo ondwam ben. Ja, jij bent een plamuren, tenminste Ik ben een plamuren. dat idee haak je of Ja. die nog wel stil hier. Dat Dus, ga ik goed zo. ja. Zijn Ja. er hier al. Maar welk stukje mat nog dan? In principe, ja, dat moet nog een keer, maar dat moet maar even. Mat nog een keer, maar moet maar even. Je bent ook klaar. Nou ja, ik ben denk ik wel wat scherry. Oké. Maar het plamuren is... Plamuren is nou even klaar. Oké. Nou, best. Ja, Ja, wat kijk ik veel van Cezar, hè? ik ben er. Even zien, ja. Zullen we zeggen, ja, dan zeer de bol even een skinmaatje. Ja. En dan ging ik weer even verder. Oké. Dank u wel. Voor Zie het je maar peteer. een verhoogd slachtoffer. Misschien, nou, slachtoffer, ja, hij wat zij ervaren. Dan misschien wel wat even evalueren hoe je dit nog ervaren. Nou, want dat werkt nooit van de meesten. Mag ik me net voor dit jaar? Mag ik jou net vooruit? Nee, nee, joh. Als ik me filmen, je wil dan een filmpje maar. Ja. Oké, nou, dat is makkelijk. Ja, toch? Ja. Dat is ideaal. Ja. Ja, ja. Goed. Goed. Dan doen we het zo. Dat wordt zo. Toch? Ja. Ja. Wat voor tijd maakt dat zin ook meer waarom zich bom? Weet je maar Shammat, dat kan ik je meestal even vertellen. Nou, vond je nog een leuk filmpje? Dan nemen we een toenk omheen bij dit filmpje en abonneer. Dan even hieronder ergens. Kun je dan op klikken, abonneer hier. En nou, dan zorg je jou, ik ga jou filmen en je kan me vinden als je ziet op mijn naam, Eduard Rekker. Ja. Eduard Rekker vlog. Dan kun je het filmpje voor ons zien. Oké. Ja? Nou, te gek. Oké. Dank je wel. Jo. Succes. Hetzelfde. Met het skeren. Ja. Oké. Hoi. Ik ben een YouTuber. Ik ook. Oh ja? Echt waar. Zijn we Ja, gewoon collega's? eigenlijk wel. Ja? Ik zie je zo bezig en denk, hé, dat doe ik ook. Hé, ja, dat is leuk. Ja, je hebt wel een heel mooi dingetje zo, zeg. Wat heb jij dan voor materiaal? Dat heb ik nu niet bij me. Ik Heb ben je op niet zoek bij naar je? een baan. Dus, Oh, je bent op zoek naar een baan. saaie dag vandaag. Je verdient nog geen geld met Nog wil niet. aanstaan? Ja, is dat wel, ja. Nou, jij hebt wel de goede shit. Ik moet er nog een baantje voor vinden om het te kunnen halen. Dus. Oh jeetje. Ja, ik ben ook nog bij freelance journalist. Dus Oké, wat tof. ja, dus dat is wel makkelijk. Maar waar kom je uit Leeuwarden dan? Of, Ik kom uit Leeuwarden. Maar wat is jouw YouTube kanaal dan? Dat is Suzy Fleur. En dat Suzy is, Fleur. Ik ga het weer opzoeken en dan zet ik het heel ergens onder. En dan kunnen mensen Ja, daar ook awesome. naartoe gaan. En wie ben jij? Ja, ik ben Eduard Rekker. Eduard Rekker. Ik ben van de Eduard Rekker vlog. Eduard Sinds Rekker. 2 weken. Ik wil het even opschrijven. Ja, Wat tof, man. dat is goed. Maar wat vlog bevlog jij? Wat bij YouTube jij dan? Ik ben al 7 jaar bezig en het is echt een live channel. Dus van alles en nog wat. Een doe live ik. channel? Wat is een live channel? Ik beschouw het een beetje dat mensen mij kunnen zien en een beetje kunnen volgen in mijn dagelijks leven. Want mijn leven is niet normaal of zo. Oké. Dus, en mensen vinden het wel leuk. Dus Oké, maar wat voor baan zoek je dan? maakt niet uit waar ze me willen. Oh, Het is echt heel drastisch moeilijk. Ik Maar- ben al op verschillende plekken geweest. maar heb je ook een specialiteit? Ja, filmen misschien, maar... Ja, film en editing vind ik heel leuk om te doen. Ja. En daarnaast ben ik muzikant en zangeres. Oh, oké. En, ja, ik ben ook wel van de do-it-yourself. Dus dingen creëren en maken. Ja. Dus, Oké.
Ik ben heel benieuwd. Ja, dan moeten we wel even wat uitwisselen natuurlijk. Ja, cool. Ik zal even je naam opschrijven. Nou, ik ga lekker verder op zoek naar een baan. Ja, nou succes ermee. Ja, jij ook. Ik heb je cv in ieder geval. Awesome. Dus mochten nog mensen... Ja, kijk. Ik ben op zoek naar een baan, jongens. Ja, is iemand op zoek naar een baan? Heeft iemand nog een baan? Heeft iemand nog een baan voor mij? Please. Nou, ik ga er wel een linkje naar zetten naar je kanaal. Te gek. Ja, dat is goed. Tof, Ja. man. Nou, doei. Tot ziens. Doei. Nou, echt heel te gek. Kom ik hier dus uit met een mede-YouTubertje. Hier staan we op de straat in Ljout. Ik zet haar adres direct even onder, maar voest nog een leuk filmpje. Abonneer je dan even op mijn kanaal. En vind het echt leuk. En toen kom heeg. En dan hier gewoon verder met filmpjes maken. Fijne jongen nog.